Suzuki is lekker bezig met het terugdringen van zijn CO2-uitstoot en mede dankzij mild hybrid techniek is een nieuwe Swift of Ignis of Vitara echt een serieus zuinige auto. Maar een plug-in hybride hebben ze bij Suzuki nog niet, terwijl dat nou juist zo'n belangrijk wapen is in die strijd om onder die in Europa geëiste 95 gram per kilometer uit te komen. En daarom is er nu deze Across. En ja, het is echt Across. Ik heb het nagevraagd. Het is niet A-Cross, het is gewoon Across. En laten we er niet omheen draaien, dit is natuurlijk gewoon een Toyota RAV4 plug-in hybrid. Maar die auto is er nog niet in Nederland en deze Across is er nu al wel, dus Suzuki heeft de primeur. Het belangrijkste verschil tussen een Toyota RAV4 en deze Suzuki Across is natuurlijk deze neus met die wat meer samengeknepen koplampen en wat meer afgeronde vormen. Maar de grap is dat deze neus alsnog niet van Suzuki komt. Sinds 2019 heeft Toyota in China namelijk de Wildlander, dat is een broertje van de RAV4 daar, die wordt daar ook naast de normale RAV4 geleverd en die heeft al min of meer deze neus. Google daar maar eens een plaatje van. Aan de achterkant is het enige verschil tussen de Toyota-versie en de Suzuki eigenlijk het logo. Maar als we de klep open doen, dan zien we wel een verschil. Want hierin gaat met 490 liter 90 liter minder dan in een RAV4. En dat komt grappig genoeg niet doordat er een accupakket in de weg zit, want dat zit in de bodem. Maar doordat Suzuki deze auto standaard een reservewiel meegeeft. Dus dat is dan wel weer handig om te hebben. Het goede nieuws is dat dit alsnog een behoorlijke bak ruimte is. En ook achterin zit je eigenlijk gewoon riant. Deze auto zit wat dat betreft echt aan de bovenkant van dit segment. ...306 pk en een van 0 naar 100 tijd van 6 seconden. Dat zijn toch niet echt cijfers waaraan ik denk als ik aan een Suzuki SUV denk. Of eigenlijk aan wat voor Suzuki dan ook denk. En dit is dan ook met afstand de snelste en krachtigste Suzuki ooit. En ook de duurste trouwens, maar het is wel minder erg dan we aanvankelijk dachten. Daar kom ik straks nog even op terug. We gaan het eerst even hebben over die aandrijflijn. Want ja, als je gaat shoppen bij een ander merk voor een plug-in hybride, dan zijn er echt wel slechtere keuzes dan Toyota. Want Toyota heeft dat hele hybride gedeelte in ieder geval toch als geen ander in de vingers. Al hebben ze nog niet zo heel veel ervaring met plug-ins. Maar goed, in de basis is deze aandrijflijn gelijk aan die van de vierwiel aangedreven versie van de reguliere RAV4 hybrid. Dus we hebben een 2,5 liter viercilinder die volgens de Atkinson-cyclus loopt. En 2 elektromotoren, één bij de vooras en één bij de achteras. Maar er zijn natuurlijk ook verschillen. En de eerste is dat vermogen, want een normale RAV4 hybrid AWD komt maar tot 222 pk. En deze dus tot 306. En het tweede grote verschil is uiteraard de capaciteit van het accupakket. Die meet in dit geval 18,1 kWh. Dat is zelfs voor een plug-in hybride echt heel veel. En dat geldt dus ook voor de beloofde actieradius op stroom. Suzuki belooft 75 kilometer, terwijl 50 kilometer, ja, dat is nog altijd wel aardig gebruikelijk in dit segment. En dus kom je ineens veel verder en is de kans dat je je werk haalt op alleen stroom ineens een stuk groter geworden. Dus dat is een groot voordeel dat deze auto al heeft ten opzichte van veel concurrenten. En het andere voordeel is dat het, als de stroom eenmaal op is, een Toyota hybride is. En ja, ik zei het al, Toyota heeft dat hybride rijden nou eenmaal goed in de vingers. En dus werkt de boel allemaal heel goed met elkaar samen. Het gaat allemaal heel soepel. Je merkt eigenlijk bijna niet dat de motor draait. Ja, je hoort het een beetje, maar het resulteert nooit in schokjes. Als je ineens op het gas gaat staan, hoeft de auto ook niet lang te rekenen of zo. Het enige wat je erop zou kunnen aanmerken is bij het remmen. Dan merk je wel dat die soms merkbaar switcht tussen regeneratief remmen en gewoon mechanisch remmen. Maar los daarvan werkt het allemaal ongelooflijk soepel samen. En eigenlijk ja, soepeler dan bij de meeste andere hybrides die we tegenwoordig allemaal kennen. En daar zou ook een gunstig verbruik bij moeten horen, al hebben we dat natuurlijk nog niet uitgeprobeerd. Maar dat komt in de toekomst zeker ook. Ja, en al dat extra vermogen, dat is zeker leuk meegenomen. Zeker ook omdat deze auto een paar 100 kilo meer weegt dan een reguliere RAV4. Hij weegt 1915 kilo, dat is echt wel behoorlijk wat. Maar het maakt natuurlijk van deze auto niet ineens een of andere scheurmonster. Dat past niet bij het karakter van de auto, laat ik het zo zeggen. Als je vol gas geeft ben je echt heel vlot. En dat is altijd lekker om bij de hand te hebben.
Maar het resulteert ook in een motor die heel veel toeren maakt. En je krijgt dus niet de indruk dat deze auto er nou om staat te springen om heel vaak op zijn staart te worden getrapt. Waar die wel in uitblinkt is gewoon heel veel comfort bieden. En dat is gelukkig ook waar deze auto primair voor is bedoeld natuurlijk. Ik zei het al, het werkt heel soepel samen, die hele aandrijflijn. Maar ook op andere vlakken is dit een hele fijne auto. Dat weten we ook al sinds we de RAV4 kennen. Hij is goed uitgebalanceerd, de besturing biedt voldoende gevoel. Het onderstel is comfortabel, maar niet te week. En ook heel stil trouwens. Je krijgt zelden tot nooit een bijgeluid mee. Ook niet als de oneffenheden wel heel grof van aard worden. En dat levert een auto op die over een hele brede linie heel erg prettig rijdt. En die ook opvallend solide aanvoelt. En dat solide gevoel, dat krijg je ook wel een beetje van dit interieur. Het zit allemaal heel strak in elkaar. Kwaliteitsindruk is echt heel erg goed. En dat wordt hier en daar ook wel een beetje versterkt door de keuzes die Toyota, want dat is het, heeft gemaakt op het gebied van de vormgeving. Met deze grote rubberen knoppen. Ja, dat voelt allemaal stevig, lekker onverzettelijk aan. Een beetje terreinauto-achtig, hoewel het natuurlijk niet echt een terreinauto is. En je zit ook behoorlijk hoog, maar op een goede, prettige manier. Waardoor je veel overzicht hebt. En waardoor de auto ook groot en op een bepaalde manier wel stoer en een beetje onverzettelijk aanvoelt. Als je trouwens meer wil weten over dit interieur en bijvoorbeeld ook de bediening van deze auto, dan loont het zeker de moeite om even onze video's over de Toyota RAV4 te kijken. Want qua verschillen beperkt het zich eigenlijk tot het logo op het stuurwiel en ook de uitvoering en uitrusting van deze auto. Suzuki biedt maar één uitvoering aan, gewoon de Across. Er zijn geen uitrustingsniveaus. En je krijgt dus ook altijd deze stoelbekleding mee met een soort half leer en rode accenten. En ook een rode stiknaad op het dashboard. En ook altijd de uitrusting zoals je die op deze auto ziet. Dus krijg je altijd deze wielen, altijd de LED-verlichting. Maar bijvoorbeeld ook stuurwielverwarming, elektrische stoelverstelling, stoelverwarming. Ja, eigenlijk best een heleboel. En dat zit er allemaal standaard op. Wat je niet krijgt, dat is bijvoorbeeld een panoramadak. En dat kun je ook niet kiezen, want ik zei het al, er zijn geen uitrustingsniveaus. Er zijn ook geen losse opties. Je kunt een kleur kiezen en dat is het. En wat je ook niet krijgt, en dat is wel opvallend, dat is navigatie. Hij heeft wel een groot infotainment systeem, dat werkt ook allemaal prima. Maar het navigatiesysteem zelf zit er niet in. Dat zal een rechte kwestie zijn waar ze niet uit zijn gekomen met Toyota. Maar het komt erop neer dat je als je wilt navigeren je telefoon moet koppelen. Gelukkig heeft de auto wel standaard Android Auto en Apple CarPlay. Maar dat is dus wel iets waar je even rekening mee moet houden, want daar moet je maar net op zitten te wachten. Ondanks dat is deze auto dus wel een totaalpakket waar ik eigenlijk best wel van onder de indruk ben. De aandrijflijn is heel goed, hij rijdt nog steeds heel prettig. Die elektrische actieradius is een dikke plus. Maar het leek er aanvankelijk op dat Suzuki voor dat hele totaalpakket €65.000 zou gaan vragen. Ja, en daar schrokken we toch wel een beetje van met z'n allen, want dat is wel heel erg veel geld. Zelfs voor een auto die het verder allemaal keurig doet. Maar gelukkig valt dat uiteindelijk mee, want kort na de introductie heeft Suzuki de prijs alweer bijgesteld. Die staat nu op €55.900, waarbij er aan de uitrusting niks is veranderd. En als je al een Across had besteld, ik weet niet of die mensen er zijn, maar dan krijg je dat prijsverschil trouwens ook gewoon terugbetaald. Met deze nieuwe prijs is zo'n Across ineens een behoorlijk concurrerende auto geworden, wat we in de toekomst natuurlijk ook zullen gaan uitproberen in een vergelijkende test.